worden, hè? Nea. Meisje. Nea. En met mijn andere grote meid. Oh, die ligt daar onder de stoel. Hallo lieve vrienden, een hele, hele goede middag gewenst namens Corina en de Meesterboel, waar jullie dus weer hopelijk op geabonneerd zijn en nu aan het kijken zijn. Ja, je weet me nooit. Maar in ieder geval, het is vandaag dinsdag 11 mei. En het is weer een beetje triester dan het de afgelopen dagen geweest is. Maar we hebben ook regen gehad, dat weten we allemaal. En we hebben zonneschijn gehad. Maar gisteren heb ik niet gevlogd om de doodeenvoudige reden. Ik had er geen zin in. Mag ook wel eens een keer, toch? Ja, geen zin hebben om dat te doen. Nou ja, en daarom ben ik er nu gewoon weer, ja. Maar er komt wel een vlog iedere dag online hoor, daar zorg ik weer wel voor, ja. Ik heb ook gisteren de camera weer geleegd, had eigenlijk met weekend gemoeten, maar dat kon niet, want zaterdag was ik. Dus op visite bij mijn broer en mijn schoonzus. Zondag, ik heb twee hele mooie gedichten gehad, dat weten jullie ook, van Karin en Roderick. Dat is voorgedragen, ook zal ik dat erbij gaan plakken. Maar dat komt allemaal wel goed. Dat is enkel dat ik gisteren even niet gefilmd heb. Nee, geen zin. Nou, het moet eens een keer kunnen hoor, dat we mensen geen zin hebben om te filmen. Ja. Maar in ieder geval, wat we gaan doen vandaag, dat is sowieso straks weer even de hondjes nog uitlaten. Ze zijn vanochtend wel een paar keer in de tuin geweest. Ik heb me vanochtend met de was bemoeid. Ik heb even wat gestreken, want ik wou ik aan. Nou, dat lag al, ik weet niet hoe lang, op bed om gestreken te worden, maar het werd niet gestreken, nee. Wel een paar andere dingetjes werd er gestreken, maar dat juist weer net niet. Dus dan heb ik zelf maar staan te strijken. En er moet nog meer gedaan worden. Ik moet straks, als ik terugkom, ga ik eerst aan de koffie. Dat heb ik nog niet gehad, want ik ga eerst boven aan het werk voordat ik naar beneden stiefel. Maar ik moet boven nog weer aan het werk. Want mijn reservoir, nou dat... Ik weet niet hoe ze het doen, maar gisteren is het schoongemaakt. En ik kom vannacht boven en ik deed zo... Mijn vingers waren zwart. Ik denk, dat is niet schoonmaken, hè. Dus ik heb vannacht nog een emmertje met van alles en nog wat meegenomen naar boven. Ik denk, dat doe ik morgen wel. Als ik terugkom met de hondjes. Mooi met de hondjes. Nou, maar in de keuken staat ook nog het een en ander. Dus dat ga ik straks dan eerst doen. De vaatwasser. En de nieuwe erin. En het is daar een dikke bende. Ik schaam me er in principe voor. Nee hoor, iedereen heeft wel eens een bende. Ja toch, maar dit is echt giga voor mijn doen. Ja. In de gootsteen, dat heb ik gisteravond laat nog leeg gehaald, die pan. Even in de diepvriesbakjes gedaan en in de vriezer gezet. Want ik had nog drie bakjes over, dus ja. Nou, dat moet allemaal nog schoon, maar dat komt allemaal wel goed, dacht ik. Ja. En dan boven mijn kast. Nou ja, het komt allemaal goed. Want ik vind dat gewoon niet fijn, weet je. Ik zei van, die kast moet schoon, want ik ken een viezerik op schrijven. Ja, hak al door. Ja, doe dat dan ook. Als je dat dan zelf door hebt, maak hem dan ook schoon. Maar ze werkt heel anders dan dat. Het is een schat. Ze doet het verder ook wel prima. Maar ze is een heel andere werkster dan dat Rebecca was. Ik mis wat dat gaat, Rebecca. Maar ja, die mis ik sowieso. Ja, niet alleen nog qua werk aangaat, maar gewoon haar doen en laten, haar liefde, et cetera. Weet je, ja. Ik mis haar. Maar ja, ze heeft dan een werk gekregen, dus ja. Hi! Hi! Elwin! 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 Ben je ook lief? Zijn jullie lief? Ja? Ga
zo lopen. Ja, dat gaan we zeker doen. We moeten hier eens staan. Zo. Ja, nou, en Rijka die breekt niet meer los tijdens het lopen. Nee, want ik doe er nog wat aan. Ik haak er gewoon aan een halsband. Maar aan die haak, aan de ene haak zit een rechthoekige vierkant nog, of een halve ronding. En aan die berghaak, laat maar zeggen, ik weet niet hoe ze die noemen, maar ik heb deze ook nog. Nou, wat doe ik? Deze komt aan haar korsetje vast. En dan haak ik hem ook aan dat boogje wat aan die rode riem zit, maak ik hem ook nog een keer vast. Schiet die haak van haar halsband los, zit ze aan haar korset vast. Aan dat tuigje. Dus ja, en die raakt ze niet kwijt, dat tuigje. Hé? Nee, hè, malabijt. Maar ach, ze doen het goed. Ik ben trots op ze. Ze zijn lief. Ze luisteren naar me. Zowel in huis, zowel buitenshuis, ook wanneer ik aan het lopen ben. Als ik ze kort wil hebben, dan is het hier en ze komen bij me en ik hou ze kort en dan loop ik gewoon door. Gewoon doorlopen, niks van aantrekken. Ja, van andere honden, nou, dat moet de baas zelf weten, weet je. Ik maak wel ruimte, want ja, je weet me nooit, want het beest kan ook wat mankeren, je weet het niet, hè. Maar er zijn ook honden waar ik zelf angstig van ben. Dat zijn die met die platte neuzen, die grote honden en die bloeddoorlopende ogen zo wat. Ja, dat zo lijkt het hoor, ze hebben niet bloeddoorlopende ogen, maar ze kijken zo. Maar en dan beginnen ze op een gegeven moment toch te blaffen en uit het veld te springen en op hun achterste poten alsof ze jou ik weet niet wat wil aandoen. Maar dat is ook wanneer ik alleenig ben, hè, dat ik de honden niet mee heb en ik zie ook zo'n hond. Nou, dan denk ik ook bij mezelf. Boefie. Maar in ieder geval, ja, dan daar loop ik ook liever een blokje voorom. Of met mijn booster Rijk een blokje liever voorom. Ja, kom ik liever niet bij in de buurt. Dat zijn in mijn ogen vechthonden. Die mogen graag ergens een tanden inzetten. Nou, laten ze dat maar in hun eigen poten doen. Laat ze hun eigen maar verhonden. Maar mijn diertjes en van mij blijven ze af. Simpel. Want ik pak ze op die stok en wegwezen. Ja, ja. Pak ze dikkie. Ja, maar. Het is zo'n hondje. De hond lijkt meestal op de baas. Dus is de hond zo, dan heeft de baas daarvoor gezorgd. Die jut ze op. Het hoeft niet. Ook al zien ze er zo uit. Maar het hoeft niet. Nee. De baas die jut ze op, die vindt het wel mooi dat de hond zo doet. Ja, ik vind het ook mooi dat mijn honden waak zijn. Maar te is ook niet goed. Nee. Goed volk moeten ze met rust laten. Laten ze die anderen maar pakken. Ja. Maar oké, ik heb ook weer vernomen dat bij een familielid, ja, een ver familielid, de auto vannacht is uitgebrand. Jongelui, degene die dat doen. Maar met je tentakels van andermans spullen af. Hoe vaak moet ik dat dan toch zeggen? En vooral tegen jullie, ja. Ja, jullie die hier al in Den Helder wonen. Blijf er van af. Nee, buitenstaanders, zoals het Hippolytus of wat dan ook, blijf in je eigen dorp. Ja, of weet ik van waar vandaan, blijf thuis. Ga op je bed, ga slapen. En ga niet andermans spullen vernielen. Nee, wie weet, je weet het niet eens. Hebben die mensen wel geld genoeg, weet je? Oké, de verzekering dekt meestal wel de schade, maar... hè? Het zijn ook mensen die niet al te breed hebben. En die blij zijn met een oud autootje. En jullie verpesten het maar? Om wat voor reden? Omdat je aan een van de familieleden een hekel aan hebt? Moet je daarom de hele familie maar pakken? Gebruik je verstand en neem dan enkel dat ene familielid. Ja, en ga daar dan mee om tafel, ga daarmee in gesprek. En maar ga niet op de vuist of wat dan ook. En ga geen schade richten aan andermans spullen.
doe het bij jezelf. En dan gaat de telefoon en dat is Karin en ik ga aan de wandel. Dus ik wil zeggen, lieve vrienden, tot later. Doei! Zo, lieve vrienden, ja, ik ben weer even retour. Ik ben druk aan het werk, ik doe alles tegelijk. Ik ben met mijn spel bezig. Ik heb de vaders leeggehaald en opgeruimd. Ik heb hem weer gevuld, maar niet alles kon erin. Dus dat heb ik weer op de hand af moeten wassen. Aardig schoongemaakt. Eigenlijk ga ik niet klimmen om vazen op te ruimen boven op het kastje. Daar moet, moet ik ook weer bij met een trap. Met een grote trap. Met 6 treden. Want het zat allemaal maar uit elkaar. Hallo! Hou ruimte, weet je. Ik heb meer vazen dan één. En zoals een kleine vaas kan in een grotere vaas. Ja, zo doe ik het altijd. Dus één keer in de zoveel tijd, dan klim ik er even bij op. Want hun zitten het allemaal uit elkaar. Nee, het moet een beetje in elkaar geordend worden. Van groot naar klein, groot achter, klein naar voor. Ja, vind ik netjes staan. En ik heb er geen kast voor. Dus ja, je zit bovenop een aardig kastje. En ik denk dat meerdere mensen dat zullen doen. Net zoals hun friteuze. Nou, die heb ik dan niet meer, maar die wordt ook normaal bovenop gezet. Weet je, maar en dan ben ik met mijn spel bezig, ook heb Karin alweer gebeld, dat ik het nou een bakje koffie staan, staat het. En dan ga ik straks naar boven toe, daar even het een en ander schoonmaken en dan begin ik met mijn dressoir waar ik zo lelijk tegenaan ben gevallen. Ja, nou is het even pauze, het is daar dus schoon zoals ik al zei. Keurig netjes gedaan. Die tank moet ik nog steeds naar de schuur brengen, dat vergeet ik steeds. Maar de rest is allemaal schoon. Nou ja, en dat moet daar naar boven toe. Maar kijk eens hoe het allemaal uit elkaar staat. Nou, dat wil ik even beter hebben. Ik vind het geen gezicht. Nee, daar staan die bakken, geloof ik, van Frodo. Oh nee, niet waar, dat is van Rijka. Dat is dat bakje waar de kleine bakjes in kunnen. Ja, ik zie het al. Dus ja, nou en de amarelles, er komt nou weer blad uit. En in Den Haag is het slecht weer, daar regent het en daar onweert het. Tenminste, dat kreeg ik aan het begin van de middag over elkaar in te horen. Hier was het toen nog droog. Het regent hier nou sinds net, pak een beetje, 10 minuten, een kwartiertje, hooguit. Ja, dus. Nou is het hier weer bagger. Ja. Had ik gehoopt dat ik even in de tuin ook wat kon doen, maar ja, dat gaat het hem niet worden. Nee, dat gaat het hem niet worden, hè? Nee, ja. Meisje, nee, ja. En met een andere grote meid. Oh, die ligt daar onder de stoel. Waarom zij onder de stoel in wil leggen, ik weet het niet. Dan denkt ze ook, dan laten ze me allemaal maar met rust. Nou ja, het is voor haar te hopen dat dat gebeurt. Ja, toch? Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet verder van jullie. Dag, doe het met een lach, doe ik ook. Gewoon genieten. Ja, ik ga zo mijn koffie drinken en dan ga ik naar boven. Ik zou zeggen, tot later. Doei, doei. Nou, zeg. Maar ja, ik ga dus als ik een koffie op heb, ga ik weer naar boven en ik maak hetgene klaar waar ik nu mee bezig ben. En de rest komt alweer, want ik ben dus nog lang niet klaar. Dus ik ben bezig gelijk de hele slaapkamer een goede beurt te geven. Maar ja, ik moet er ook eventjes bij twee lijsten die ook aan de muur hangen, maar daar kijk ik zo niet bij. Die moet ik ook even nog schoon maken, ook aan het hoofdend van mijn bed, maar dan aan de kant waar mijn mannetje lag. Nou ja, en dan ben ik dan aan mijn kant bezig. En dan zal het raam doen morgen. En schone vitrage ophangen. En dan zo de hoek weer omwerken. Dan ga ik nog een kaptafel staan. Nou ja. Voilà, dan is er ook nog wat schilderijtjes en dingetjes en nog een kastje, zo'n rotere kastje, die hangt naast mijn kaptafel. Nou, die moet ook eventjes onder de douche. Nou, dan kan dat ook weer lekker schoon. Ja!
Dus dan is mijn kamer helemaal weer schoon, helemaal lekker fris en schoon op de vloer. Nou, dat mag Astrid wel weer doen en mijn bed verschonen mag zij ook wel weer doen. En even een dweil erover. Maar dan is mijn slaapkamer tenminste weer verder schoon en fris. Ja, toch? Ja. En heb ik het zelf gedaan en niet aan haar gevraagd. Het enige wat ze dan mag doen, dat is even zuigen en dweilen en mijn bed verschonen. Nou, dat is toch niet veel werk, dacht ik zo? Nee. Dat heb je in een half uurtje bekeken. Tenminste, ik vroeger wel. Ik deed de hele bovenverdieping deed ik in anderhalf uur. En dan was het schoon, hè? Alles nam ik mee. Maar dat doet ze niet. Dat doet geen ene huishoudelijke zorg. Nee. Moet je vragen. Neem dat even mee. Neem dat even mee. En neem dat even mee. Je ziet het zelf toch, wat er gedaan moet worden. Of ben ik zo gek? Ik heb trouwens ook gelijk mijn dressoir bovenop wat veranderd. Ik heb één rouwboeket. Heb ik onder de kraan van de wastafel gehad. Die heb ik een beetje schoongespoeld. Die staat op de wasmachine te drogen. Want daar ligt mijn handdoek overheen. De andere hek zo lang naar de logeerkamer gebracht. Die moet nog schoongemaakt worden. Maar ja, ik kan maar één plant tegelijk daarom neerzetten om hem even weer op te laten drogen, weet je. Dus ja, kan wel weer goed, maar ik wil ze eigenlijk opgeruimd hebben in een plastic zak en ja, opruimen. Ook met die van mijn man, die hangt dan hier. Nou, die wordt dan weggebracht. De lint gaat eraf, wordt schoongemaakt, wordt opgeruimd. Dat boeket wordt op een speciale manier schoongemaakt, maar dat komt wel weer te hangen, maar niet meer als een rouwboeket. Nee, ja, je ziet het er misschien aan af dat het een rouwboeket was. Ja, oké. Ik vind het, ja, misschien dat ik het ook wel in een zak doe, ik weet het nog niet. Daar ben ik nog niet over uit, maar komt allemaal goed. Ja, komt allemaal goed. Ik ben een beetje beu alles. Ik ga het een beetje allemaal hier en daar opruimen wat opgeruimd kan worden. Maar ja, er moet ook geld voor wezen om die schoon te laten maken. Dus daar laat ik hem voorlopig daar nog hangen totdat ik geld heb. En dan moet er even weer een uit, die wil naar buiten, de regen in. Nou ja, regen. Het is meer miezer van het fijne. Denk toch mooi, je wordt nat. Ellie. Ik bedoel, Rijka, je wordt nat. Nee, kan dat. Hé, joh. Dat is Rijka, hè, met de slapoortjes. Potverdikkie. En Elwing, die legt daar. Wil je ook naar buiten? Wil je naar buiten? Rijka. Het regent hoor. Kom je weer binnen? Gandalfie. Nou, Rijka wel. Die is bang dat ze smelten. Jij niet? Ben jij niet bang? Nee? Nou, dan blijf je buiten. Doei! Zo, Smiggy? Hé? Zo, Smiggy? Gandalf? Gandalfie? Ben ik zo lief? Oh, is vrouwtje zo lief? Is vrouwtje zo lief? Jij schat, ja. Nou, kom kerel. Ja, dat weet ik toch, dat je niet buiten wilt blijven. Het is zo vies weer. Maar ik heb de kachel niet aan, nee. Scheelt weer. Gisteren ook al niet. Dus, maar oké, lieve vrienden. Ik ga mijn koffie drinken, dan ga ik weer verder gaan. Ik zou zeggen, tot later. Als van de week mijn kamer klaar is, laat ik het al zien. Niet eerder, ik wil het eerst klaar hebben, weet je. En dan laat ik hem zien. Nou, ik zou zeggen, geniet. Ik vergeet jullie niet. Ik hoop dat jullie het bij mij ook niet doen. Doei. Zo, lieve vrienden. Kennen jullie dat gezegd ook al van wie wat bewaart, die heeft wat? Nou, in mijn geval dus ook. Ik vond dit...
Nee, ik dacht ook bij mezelf, wat moet er nog mee? Ik wil naar de rommelwinkel of zo, weet je. Maar ik denk, even kijken of die compleet is. Maar ik hoorde hem rammelen op een manier wat niet hoort. Dus ik heb hem open. Het is van kunst, het is van plastic, maar en dat bling, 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 bling. Toen dacht ik, hé, mijn prinsesje haar euren moet nog steeds oppimpen. Kan ik erbij gebruiken. Ja, toch? Ja, vind ik van wel. Maar ja, andere dingen hebben momenteel eerste prioriteiten. En dat ga ik eerst doen. En als het weer een beetje rustig is, ga ik haar haar urn oppimpen. Dus ja, daar helemaal weer blij mee. Het zijn, ja, hoe moet ik het zeggen? Ik weet niet of... Het zijn wat sterretjesachtig, bloemachtig. Nou, en hij is nog in het heel minuscuul klein. Nou ja, er zitten kraaltjes bij, zag ik. Dus ja, gaan we gewoon proberen. Ik ga dat uitstrooien op in een bakje, dat het niet van tafel kan. Dus ja, dat gaat helemaal goed. Ik kan zien wat het allemaal precies is. Moet je wel goed willen. Nou ja, en vandaag zal mijn begeleidster komen, Karin met elkaar. Maar ja, die moest ook naar het ziekenhuis met iemand. Nou, die komt straks dus, om 7:45. Dus nou, ik zeg, als je het leuk vindt om goede tijden, slechte tijden met mij te kijken, dan vind ik het altijd goed. Ja. Dat zijn wel de waffeltouwen. Want goede tijden, slechte tijden is mijn tijd. Ja, dat is maar een half uurtje. Dus. Maar oké, ze kan dan wel koffie krijgen. Nou, dat heb ik dan toch al. Ik moet denk ik ook nog eten. En ik wist niet wat en ik weet het nog niet. Ik denk dat ik gewoon een broodje hamburger neem. En dan kijken ze het voor de rest. Maar ja, ik heb geen zin om eten te koken uitgebreid. Ik heb net 2 keer achter elkaar lekker eten gehad. Wat ik gekookt had. De rest zit in de vriezer. En het is nou even weer tijd... om even rustig aan te doen, want ik ben de hele middag al druk bezig. Ik heb net ook de hondjes weer uitgelaten in de stromende regen. Ik was drijfdoornat, ja maar niet hoor, nee. Regenjas aan. Ik had mijn normale sjaal om. Dat is een korte driehoeksjaal, maar ik had ook nog een lange driehoeksjaal. Dat is eigenlijk meer een heksensjaal, laat me zeggen, van zwart met wit. Die had ik... die had ik vorig jaar winter ook al om. Ja, in de trein, et cetera. Nee, dat daarvoor al. Voordat ik corona kwam in ieder geval. Toen ben ik nog met de trein weg geweest. Toen had ik ook een hoedje op. Nou ja, die tijd komt ook wel weer eens een keer dat ik daar zin in heb. Ja, ik heb hem van de winter ook op gehad, moeite met mijn capuchon over, omdat het zo koud was. Ja. Dus ja, die sjaal heb ik er overheen gedaan, over die kleine. Vastgemaakt met de speld. Ik had mijn vest staan. Geen normale jas. Dat is niet koud. Dus ik had gewoon hup, de regenjas er zo overheen. Dus makkelijk zat. Die staat nou uit, hangt nou uit te lekken. Ik heb hier ook moeten dweilen, want het was hier één natte boel. De dames zijn natuurlijk uiteraard nog steeds nat. Maar wat doet die kleine? Die vliegt me vandoor in naar boven toe en die gaat op mijn bed. Ja, oh, je mag wel naar bed, maar wel wanneer je droog bent. En pas in de avonduren wanneer ik ga. Overdag wil ik het niet hebben. Nee, blijf ze beneden. Dat wordt een hele tour om haar dat aan te leren. Hè? Want ik heb nou tot heden iedere keer die deur dicht gehouden. Maar ik wil die deur ook open kunnen hebben, vooral zomers. Zoals Frodo, die bleef hier, weet je. Die ging niet naar boven uit zichzelf, nee. Ja, hier ook. Het is net zo'n egeltje. Alle haartjes overeind. Hé, alle haartjes overeind, hè. Oei, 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 versopen hondje. Je bent een versopen hondje, ja. Je bent een versopen hondje. Waar is Elwin? Oh, die ligt in de mand. Die is ook, daar zie je het minder aan, hè. Maar daarom is ze wel nat. Hé, jij meisje. We hebben maar een kort rondje gedaan, hè, kind. Ja. Dat is echt lachwekkend, die. Ga je schamen of zo. Hé, ga je schamen of zo. Boefie, ga je schamen.
Ja, dus dan kon ik haar ook weer naar boven toe ophalen, want ze kwam niet. Dan moet je eerst boos worden op dat kleine ring. Hé? Oh, ben je mooi? Ja, ik weet dat je mooi bent. Kom een keer, mooi. Ga dan mooi zitten. Ga maar mooi zitten. Ga maar mooi zitten. Doe dan, mooi zitten. Doe het nou niet. Doe het nou niet. Denk je, nou moet ik het en dan doe ik het lekker niet. Hé? Boefie. Ik ben Boefie. Je bent een Boefie. Ja. Je bent een deugd niet. Het straalt gewoon van je kopje af. Ja. Maar ik krijg deugd niet bij je. Ja. Echt wel. Boefie. Boefie. Mijn boefie. Dikke boef. Hé? Ja, doe maar. Goed zo. Grote meid. Hé? Ja, je bent ook natte meid. Oh, baai. Doe, ik bloot armen. Dat stond zo vies aan. Nou. We gaan weer opschieten, want ik wil eventjes een broodje gegeten hebben voordat ze komt. Ja. En het is nu 7:00 en ze zal 7:45 komen, dus dat moet toch lukken? Ja, dacht ik ook. Nou, lieve vrienden, ik zou zeggen, tot later en hou je goed en fijne liefdevolle avond gewenst. Voor later op de avond uiteraard wel trusten, slaap lekker met mooie dromen. En morgen weer een nieuwe dag, dus dan wel weer gezond uit je bed zien te komen. Ik zou zeggen, tot dan!